Hoe heet je? Kaylin. Maar wat heb je meegenomen? Een cadeautje voor jou. Een cadeautje? Ja. Nou, wat aardig, wat lief zeg. Dan ben ik heel benieuwd. Ik moest er een microfoon in beet houden. Zo. Ik kan je omschrijven wat er gebeurt. Kun je omschrijven wat er gebeurt? Ja. Eluard maakt nu de cadeau open. Ja. En, Dat al een beetje. en ik heb het van ChatGPT. Ja. Heb ik onze foto heb ik in een kleurplaat gemaakt. En dat ga je nu zien. Ik ben heel benieuwd. Daar komt ie hoor. Ik zie het zelf hè. In de spiegel hè. En Wat zit erop? ons. Oké, kijk maar. Oh. Wat leuk hé. Ja, Kleurplaat. de inkt was op, dus Nee, dan maak ik het wat leuk hè. Dat is een mooi ding. Ja. Het zelf maken. ja. Wat leuk hè. Behalve de lijntjes dan, maar... Geweldig.